Welkom bij de laatste weekend nieuwsshow van dit jaar. Joen binnen bij ons de gast aan tafel, Gaatse Bosma. Hij is een jongensjongen uit de Westerijn die dit jaar al aardig onder wijtimmeren had. Suus Sanders, ze is een fotografe uit Ajem en ze is dit jaar nomineren voor een gerenommeerde fotoprijs. En de jeugd van theatergroep Maskerade. Voor harten is toneelspelen hetzelfde als Ziekheljen. Nice en Aftergroen uit Matis Friesland. Dit is de Weekend Nieuwsshow op RTV NOF. De 19-jarige Gaatse Bosma uit de Westerijn wist al heel jong in zijn leven één ding. Hij wil graag meesken entertainen. Dit jaar kwam zijn eerste solo-single, Meisjes op een Harley Davidson uit. En Joen is Gaatse bij ons de gast. Hey Gaatse, fijn dat je er bent. Ja. Laat ik eens beginnen met de volgende vraag. Hoe gaat het met jou? Hoe gaat het met mij? Heel goed. Ik voel me goed. Het gaat goed met de muziek. En ja, helemaal happy. Ja, we zijn het al. Dit jaar in eerste solo-single, Meisjes op de Harley Davidson. Ja. Wanneer weer het ook alweer, wanneer het presenteren is? September, 28 september is die uitkwam dus. Hier is in heel kwartier is het eigenlijk kleerstond. We hebben in eigenlijk 4 weken tijd. Dus het veske opnam, het veske uitzocht, studioopnames, het hoeske, de clip maken. Dat ging in snel terrein vaart. En die is uitgebracht dus in de samenwerking met Lucas en Gea. Dus dit echt begonnen op het praatlabel, LNG-producties. En in heel kwartier hij kwam uit. Na 14 dagen daarna, een week daarna, weer al in België voor de VBRO. Dat ging heel goed, voor in de playlist. En dan stel je al tussen Frank Bauer en tussen Jan Smit. En zie ik daartussen. Dat is toch wel uniek. En voor in België dan al. En je in Nederland doet het ook al goed. Ja, die hier zit net verwachten. Hè? Ik weet dat wij na de presentatie Malke Sprutsen en toen kwamen ze volgens mij al heel gauw binnen bij Radio Oranje op nummer 1 in hun video top. Op TV Oranje. Ja, dat hier zo heel dan verwacht. Hè? Doe dat zo nou. We zien dus van televisie. En dan kwam Wolter Kroes voorbij met het veske van het Famke Utopia bij. Nou, je denkt je, daar net boven, die staan op de plak, toen tweede plak en in de eerste, dan ben je niet zelf met de honger. Ja. Dan hebben we weer wel even een piekenvel moment. Ja, dat is toch wel heel fantastisch. En het had 4 dagen zo aanhouden, dus 4 keer nummer 1 stien. Ja. Merk je nou ook in Nederland dat mensen daar wat beginnen te herkennen? Jawel, in de buurt wie dat al een beetje samen. Nou is het nog steeds, nog vaker samen, dan steeds van een beetje nog, kwam een man op me daar en die zei, wat best wel, wat komt zo bekend van ja, hoe is het al weg? Nou, ik zei, maak het me niet uit, ik zei, zeg me wat je me, ik zei, dat vind ik het wel goed. Maar ik zei, ik giet gaten, nou ja, dat is dan zulke dingen ben dan wel leuk. Dat sommigen, nou, die herkennen je en die zeggen, hoi gaten, dan denk ik van, ja, hoi jongen, hoi, ik ben goed. Ja. En dan ik ben ook naar die studio en die komen bij die en die denken van waar best toe eigenlijk. En dat vind ik wel leuk, ja, daar hou ik wel van. Ja. Ik zei het al in mijn introtekst, een van de dingen die ze toch heel graag doet is meesken entertainen. Ja. Wat doet dat mij daar als je op een podium zit? Nou, dat wie van al niet zo wonen eigenlijk als toen begonnen bij wat stukjes, Nijden van Tijken, Van der Meer en André van Duin. En ik hou er ook gewoon van om gewoon op een podium of voor de mensen te staan. Het liefst 100 mensen die praten van het zien, hoe meer, hoe beter en gezelliger en leuker. En ja, hoe dat ontstaan. We gingen dus zelf een winkel. En die ik al tussen de modeshow zien, playbackstukjes van Willempie. En het pizzalied van André van Duin. En dan kwam ik al op mijn zoon. Ik zei een lange jas aan en de pizza. En nou, dat werd al feest. Dat werd hartstikke leuk. En zij dan langzaam gewoon had het wat meer vorm gekregen tot ik op gitaarles ging. Bij Peter van der Ploeg. En die zei misschien dat het leuk dat ze even wat jong was. Ook in combinatie met gitaarspelen. Ja, dat dacht ik, ja jongen, dat is net om mij besteed, maar toen moet ik het ook dat ik het heel leuk vond. En zij dat heel langzaam gewoon opbouwt van een keer, van dat jij een keer jongen mijn optreden en dat je dan weer bellen weer van dat weekend en hij gaat weg een feestje, krijgt een buursjongen. En zij heel langzaam gewoon begint dat dan te rangen en dan keer heb je een woordsetje, want dan krijg je wat oefenen en dan ga je. Nee, je begint met 1, 2 versjes waar je kennen en dan blijft je 100 die je jongen kennen. En dat is leuk, dat is een heel leuk proces, dat begin, ja. Ja, en daar zit dan nou weer, eigen single. En daar haast ik iets heel erg leuks in, hè? Daar haast mij een bekend programma voor Hollandse hits, jongens. Ja, ik ga mij die ontmoet weten eraan, voor SBS6. En wie deze eigenlijk verleden jaar wie het dien en de konde Jeroen van der Bomen, dat een seizoen 2, deel 2 komen zo steeds maar. En ik ga op bed en ik ga op bed. Ik denk, zit ik me op, Jan? Ik denk, ik doe het dus ik van bed al, in de pyjama, achter de computer. En ik denk, ik ga me op, wat kent schelen, je kent altijd muziekje. Ja. En dat wie dus allemaal iedereen. En dan ben je dat al bij vergeten, dat je daar voor opjoen had. En dan hier een mailtje en een telefoontje, een beltje van, nou gaat het, hoe heeft hij opjoen, worst ik naar mij doen? Ja, weer super blij natuurlijk.
Nou ja, dan kom je eerst wel een selectieronde en PD-rondes. En ik had gekoopt dat er televisieopnames. Je bent bij mijn thuis weg te filmen. Oké. En hoe het veranderd is, dan mag je hem zelf misschien. Ja, want wanneer komt het op televisie? Het komt in januari op televisie. Ja. En nomineren voor een belangrijke prijs, hè? Ja, nomineerd van het platform Hollands Talent als beste nieuwkomer van 2014. Zo. Met mijn nieuwe versje, met mijn single dus. En dat is ook ontzettend leuk. Ja, En wanneer is die uitslag? dat is morgen. Nou, mensen die jaren willen, wij kunnen niet terugjochten. Mensen die niet echt die kunnen naar de website gaan, www.gaten.nl of op YouTube of via Google. Ja. Allemaal bekend. Nou, want er zit in single de prachtige video erbij, hè? Ja. Nou, ik wens je heel veel succes. Dank u wel. En het gaat vast en zeker goed komen. En hou dus op hechten als de McWurden best, hè? Beste nieuwkomer van Zullen we doen? 2014. Doe. Dankjewel, Gaatse Boskma. Bedankt. Ja, en een andere jonge artiest hier in Noord-Friesland is Jelle B. Hij had een nieuwe single en ik gaan we nou naar Jelle. Ik heb mijn school niet afgemaakt, ik heb het leren vaak vermeden. Soms heb ik daar wel spijt van, ook al was het lang geleden. Ik kan niet rekenen, niet schrijven. Menig mens is beter in het delen van getallen die op school werden gegeven. Maar het boeit me niet, het boeit er niks. Ik heb het niet nodig. Al die loze kennis, oh die lijkt mij overbodig. Mijn leven is gemakkelijk, geen taal en geen geschiedenis. Geloof me als ik zeg dat het niet zo moeilijk is. Oh, het is simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar één en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Ik red me goed in dit leven dat ik leef. En dat komt omdat ik mezelf elke dag volledig geef. Mijn leven is gemakkelijk, ook al gaat het soms goed mis. Ik ben bij jou, je blijft bij mij, en dat is wat belangrijk is. Oh, het is simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar één en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Is het toeval of een schot in de roos? Een groot succes, misschien is het wel kansloos. Soms heb je pech, soms heb je geluk. Het is helemaal niet moeilijk, want het is simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar één en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Het is een ABC, een 1, 2, 3, zo simpel. Ik wil maar één en ik weet wie, zo simpel. Daar hoeven geen formules bij. Ik hou van jou en jij van mij, zo fucking simpel. Op artistieke wijze vers lezen wat in eigen zit, dat is hier en dan niet zo makkelijk. Gelukkig kan fotografe Suus Sanders uit Ajem dat wel en ze waren er zelfs bij nomineren voor de gerenommeerde Frans Lanting Award. Ja, welkom Suus. Ik ga Nederlands tegen je spreken, want dat Friese is nog niet echt zo helemaal jouw memmentaal, om het zo maar eens even te zeggen. Nee. Die liefde voor fotografie, waar komt die vandaan? Nou, die is eigenlijk begonnen bij mijn studie psychologie. En ik merkte dat ik het op een gegeven moment bij een communicatieproces of project kwam ik erachter dat urenlange gesprekken eigenlijk niet opwegen tegen ja, één beeld, zeg maar. En toen werd mijn liefde voor beeld op een tweedimensionaal stilstaand vlak eigenlijk geboren. Ja, dan zit je dus bij een studie psychologie. Ja. En wat denk je dan? Doorgaan? Nee. Nee,
op zich ik ben wel doorgegaan, maar uiteindelijk ik heb het niet vakmatig dat het mijn beroep is, zeg maar. Nee. Dus ik ben uiteindelijk echt fotografie gaan studeren ook. En fotografische vormgeving heb ik gedaan. En dat heb ik afgemaakt en toen vervolgens ben ik dus als fotograaf aan de gang gegaan. Hoe gaat het als je als fotograaf aan de gang wilt gaan? Want er lopen natuurlijk in Nederland 16 miljoen mensen met een camera rond in hun hand en die denken allemaal dat ze foto's kunnen maken. Ja. Hoe kom je aan de bak? Nou, dat is op zich lastig. Kijk, mijn eerste liefde was voor natuur- en landschapsfotografie. En toen heb ik het geprobeerd via fotostokbureaus. Maar nogmaals, er zijn inderdaad 16 miljoen fotografen en iedereen heeft bijna een spiegelreflexcamera en gaat ermee aan de gang. En daar is niet tegenaan te concurreren, bijna, zou je zeggen. Dus wat je moet doen is je eigen handtekening gaan verzorgen als fotograaf. En dat is lastig, maar wel heel leuk en uitdagend. Ja. Hoe ontwikkel je dan zo'n handtekening, zeg maar, zo'n fotografisch zelfbeeld, zo'n ik? Ja, nou, sowieso heel veel doen. En wat ik vooral heel erg veel gedaan heb, is erover nagedacht wat ik wil laten zien. Ja. En als je op een gegeven moment de techniek onder de knie hebt, kan je gaan spelen met die techniek. Ja. En dan kun je steeds door te kijken wat bij mij past. En dan krijg je uiteindelijk een echt eigen beeldverhaal. Wat is jouw eigen beeld? Nou, ik ben heel speels. Ik ga heel speels om met de realiteit. En dat is eigenlijk het spelen met de realiteit. Want fotografie is toch vaak het eerste wat men altijd zegt. Wat staat er op een foto? Ja. Dat is ook al is het bijna onherkenbaar. Je weet dat het in de echte wereld is gefotografeerd. Een schilderij kan gewoon iets fictiefs zijn. En mijn kracht zit hem denk ik in dat ik heel erg hou van dynamiek in de fotografie. Zullen we eens een paar voorbeelden laten zien? Misschien is dat een goed idee, dat we onze kijkers daar een idee van krijgen. Ja, nou, ik werk dus inderdaad ook heel veel voor bedrijven. En ik ben dus begonnen als natuur- en landschapsfotograaf. Toen was een vriend van mij en die zei tegen mij, joh, hartstikke leuk dat je die hertjes fotografeert, maar kun je ook wasmachines fotograferen? Ja. En toen was er dus een wasbedrijf. En die wilde bij u is onze wasgoed in prima handen, in goede handen. En nou, daar zijn deze foto's, zeg maar, die laten dat beeld zien van uw was is bij ons in goede handen. Ja. Dat is een beetje letterlijk genomen. En verder willen ze laten zien dat het een bedrijf is dat gaat over mensen en over dynamiek. En dan eigenlijk een... Sorry? Ja, want als je dit ziet, dit is dynamiek, dit doe jij dus. Ja, dus dat is eigenlijk heel saai. Het is een strijkplank, er wordt gewoon gestreken. Ja. En doordat je het dan een beetje met een andere manier fotografeert, wordt het een hele sprankelende realiteit. Ja, want als ik er zo naar kijk, zie ik de beweging gewoon. Ja. Dat is dus ook wat je wilt. Ja, en dat is ook wat de opdrachtgever wil. Ze willen iets anders. Ze willen iets leuks van hun product laten zien. Hoe maak je zo'n foto? Want als ik dat zou moeten doen, nou ben ik sowieso helemaal geen goede fotograaf. Maar hoe doe je zoiets? Nou, de camera zet je in op een iets langere sluitertijd. Dus eigenlijk als je je foto maakt en hij is bewogen, dan zeggen de meeste mensen het mislukt. Ja. Maar als je hem op een iets langere sluitertijd instelt en je beweegt de camera mee met de beweging van het strijkijzer, dan krijg je dit. Nou zijn dit dingen die heel goed nog weet wat het is. Een strijkijzer, iemand die de was aan het vouwen is. Ja. Heb je nou ook voorbeelden bijvoorbeeld waarvan je zegt, nou, daar moet je even heel goed naar kijken voordat je weet wat het is? Ja, want naast het bedrijfswerk, zeg maar, maak ik ook heel graag eigen werk. Daar mag ik losgaan. En daar mag ik mijn eigen creativiteit laten gaan. En mijn thema is heel vaak water. Ja, kijk eens. En dan, hier vragen mensen zich vaak af, wat is het? Is het een schilderij? Is het echt? Is het gefotoshopt? Want dat is het niet. Het is niet gefotoshopt. Jeetje. Het is gewoon hier in de Vogelzangstaten zijn deze foto's gemaakt. Hier niet zo ver vandaan. Dit is de weerspiegeling van een plant in het water? Ja, bomen. Bomen? Ja. Ja, dat kan je je bijna toch niet voorstellen dat dit foto is, hè? Nee, dus en zo is het ook, dit is het Lauwersmeer. Jeetje, joh. Dat is een spiegeling van het water in de Lauwersmeer. Ja, en dit is dus echt de kleuren die de natuur zo met zich meebrengt? Ja, de gedachte erachter is, zeg maar, water is een kleurloze substantie. En je krijgt eigenlijk je kleur door je omgeving. Dus dat vind ik het hele leuke. Dus hier is het water blauw. Ja. Terwijl hier is precies dezelfde soort, is ook water. Ja. Maar hier is het weer geel. En waar is dit water? Weet je dat nog? Deze is gemaakt de Diergaarde Blijdorp in Rotterdam. Ja. In de vijver.
Nou, kijk, hier ligt jouw passie natuurlijk, begrijp ik. Dat Ja. zie ik ook aan je ogen, dat Ja. dit vrije werk jouw passie is. Ja. Maar er moet natuurlijk brood op de plank komen. Ja, maar het is wel heel leuk dat zeg maar door het sinds eigenlijk aanstaande januari gaat mijn werk ook uitgegeven worden bij diverse galeries. Hey. En dat is wel voor mij een hele leuke doorbraak. Ja. En dat wil ik ook heel graag. Ja, want als je dit soort foto's ziet, ik zou het graag in de kamer hebben hangen, moet ik eerlijk zeggen hoor. Nou, dat is mooi om te horen. En ik denk ja. heel veel mensen met mij. Ja, dat hoop Dus, ik. Ja. Noem tot kort nog eens een paar grote opdrachtgevers van je waar je mee werkt. Met wat voor soort opdrachtgevers? Nou, met een groot diervoederbedrijf heb ik zelfs ook ben ik ook in het buitenland, wordt het dan uitgezonden. En ik ben in Spanje geweest om daar de bedrijven te fotograferen en ook in Brazilië. En ja, dat is gewoon geweldig dat je met de... Zal ik nog wat foto's laten Ja, zien? laat me zien, want ik zie het hier liggen, de Ja. diervoederfabrikant. Ja, diervoeder. En zeg maar met de cowboy op pad, zo worden daar de koeien bij elkaar gehouden. En deze opdrachtgever ging meer voor informeren en inspireren. En dit vind ik ook geweldig hoor. Een week lang helemaal losgaan in Brazilië met dat soort mensen. En wat ik dan heel leuk vind is zeg maar het fotograferen van een koe met een extra touch. En dat is dan zeg maar... Dus als je zie je de regenboog net. Ja, geweldig. Dus het is allemaal, ik probeer altijd net iets anders te doen dan wat men verwacht. Ik zie die grote Dus. ogen naar die regenboog kijken, Ja. prachtig. Ja. Dus. Hey, schitterende foto's. Waar kunnen we ze zien als we als gewone burger dat willen gaan zien? Ja, nou op mijn website, op www.suusphotography kun je mijn bedrijfsfotografie zien. En op www.suusfotoart.nl kun je mijn vrije werk zien. Nou, Dus. ik wens jou heel veel succes en Dank ik u hoop wel. dat we nog heel veel van die mooie foto's van jou tegen mogen komen. Ja, nou dank u wel. Hartstikke dankjewel, leuk. Suus. Bedankt. Ja, en we gaan het dan nog even verder om naar de ziekenzorg bij ons in de regio. Want die invloed van het hele gebeuren is groter dan je had je denken. Want het had bijvoorbeeld een invloed op een hele grote orenbedrouwen die bijvoorbeeld onlevering binnen voor de Passana groep. We hier een interview met Nico Dauma, hij is van drukkerij Dauma. En hij pleit ervoor dat er vooral jongen wordt naar die lietse taalleveringsbedrouwen, dat die bij een herovername toch echt kans krijgen om hun lot nog te blijven leveren. Nico Dauma, eigenaar van Dauma Drukkerijen in Dokkum. Ja, we zijn hier bij jou op de drukkerij en we willen met jou praten over het faillissement van Passana. Want Passana is net alleen nog een werkjouwer in de regio, maar het is ook een bedrijf wat werkt met leveranciers uit de regio en daar ben jou een van, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is een zaak die heel erg onder belicht rekent, hebben wij het idee dat de leveranciers die er binnen een beetje op het tweede plak komen. Is dat ook een idee wat bij jou leeft? Nou, we maken ons er wel zorgen over. Het is voor ons bijvoorbeeld een hele belangrijke klant. Nou, die valt op dit moment volledig weg. En die omzet is op dit moment dus ook weg. En we weten niet precies hoe dat straks verder gaat. En welke partijen het over gaan nemen. En als dat partijen van buiten de regio zijn, met toeleveranciers ook van buiten de regio, ja, dan zou dat voor deze regio wel eens een hele harde klap kunnen zijn. Dat er daaromheen nog eens een hele hoop werk verdwijnt en ook omzet dus. Ja, jou hebben jou daar hut van maken bij Handel en Industrie Dokkum. Want jou zijn van heel veel mensen gaan dit net rol. Nou, wij hebben daar bij Handel en Industrie de bedrijven gemobiliseerd om in ieder geval druk uit te gaan oefenen, als het bekend is welke partij het is, dat men wel de regio waar wij in zitten niet vergeet. Ja, want hoe werkt het nou precies bij een faillissement? Een bedrijf gaat failliet, had nog schulden uitstaan bij bedrijven in de regio. Krijgen die bedrijven dan altijd per definitie geen geld uit betalen? Nou, per definitie niet. Dan moet er al geld overblijven. Nou, met de schuld van 40 miljoen zie ik daar niks meer van terugkomen. Nee. Ja, want wat leveren jou al om Passana? Wij doen alle medische formulieren en wij doen ook alle briefpapier, enveloppen en ja, eigenlijk alles wat op papier gebeurt, dat wordt via ons gedaan. En dan heb ik het over de hele Passana groep. Ja, dat gaat over de hele Passana groep. Dat is toch best wel een heel groot deel van je inkomen, lijkt het mij. Ja, zij zijn een van onze grotere klanten, dus in die zin ook heel belangrijk voor ons. Stel je voor, het wordt oornam en dan ga ik het nou bijvoorbeeld over de ouderenzorg. Dat zit op een planning om te nemen we terug in van het draaien mogelijke kandidaten. Wat betekent dat voor jou? Ja, dat is even afwachten welke partij het overneemt en hoe wij daar mee verder kunnen. We zijn op dit moment bezig met oudere bladen, die hebben we nu stopgezet. Omdat we niet weten wie gaat het betalen
waar moeten we ermee naartoe? Is dat wel in voordeel van de ondernemers hier dat misschien er toch een overnamekandidaat is waar mij te praten valt? Ja, dat is heel belangrijk. En dus vandaar dat ook die druk uit de regio moet komen, dat men hier ook dingen gaat bestellen. Op wat voor manier kunnen de ondernemers dat doen? We moeten in gesprek met de partij die het gaat overnemen en we moeten daar een bewustwording moet plaatsvinden dat deze regio niet overgeslagen wordt. En dat het heel belangrijk is dat hier werkgelegenheid blijft en dat er ook een betrokkenheid blijft vanuit de regio bij de Sionsberg en bij Passana. Dus je roepen alle ondernemers op die leverancier binnen van schouders eronder en zeggen mij snel een vereniging tot in je front? Ja, daar komt het op neer. Maar dat zal moeilijk zijn om dat in een gemeenschappelijk gebeuren te doen. Maar laat ieder op zijn eigen manier straks die partij wel dit onder de neus drukken. Zodat er daar een besef komt van je kan niet zomaar de boel hier weghalen en dat is het dan. Ja, en feit is dat een faillissement van een bedrijf meer is dan alleen het bedrijf zelf. Ja, het is natuurlijk heel erg voor de mensen die daar werken en die op dit moment thuis zitten. Maar daaromheen is ook nog een heel omveld aan bedrijven die daar ook mee te maken heeft. Ja, en dat moeten we beslist net vergeten. Nee, dat moeten we niet vergeten en dat is belangrijk voor de regio ook. Dankjewel, Dauma. Graag gedaan. In 2013 had de jeugdtheatergroep Maskerade het jeugdshow. Bij mij binnen twee enthousiaste speelsters, Maaike de Boer en Joukje de Jong. Ja, welkom vooral. Dank u wel. Maaike, vertel eens, jeugdtheatergroep Maskerade, waar ben je precies? We zijn een neopgeruchte theaterploeg voor jongeren en we zijn in 2013 opgericht. En het is bijzonder omdat alles wordt niet door de jeugd zelf, van het bestuur, tot het licht, decor, alles wordt zelf door de jeugd niet in. En dat is wat dus zo bijzonder maakt. Ja, vertel eens Joukje, hoe is het gaan dat Jim opricht binnen? Wat is de voorgeschiedenis van? Een aantal jongeren die ziet eerst ergens anders, dat is toen ophouden, maar ze vonden toch wel graag terug in. Dus daarom hebben ze onze regisseuse Bianca vregen om een stuk te schreeuwen, zodat ze toch terug kon gaan. Ja, ik ben via Maaike, lees ik op Facebook dat ze nog meer zag. Nou, toen leek het me ook heel leuk. Dus dat ben ik kijk bij aan. Ja, dan ga je zo'n nij oprichte theatergroep. Hoe gaat het dan in zijn werk? Want er mag natuurlijk een stik komen. Nou, het stik is kreund door je regisseuse hier krijgt. Klopt. Wat voor stik wie dat? Dat wie een crisiskamp. En dat dat speelde zich al in een kamp. En dat wie opricht om de Friese taal, de Nederlandstaal te maken. En de organisator van het kamp, Dick Tato, die boer dat dan door band van bekende Friezen. Dus daar weer een Gwen Kramer, dat speelde Joukje dan. Ik wie dan Jelske de Wal. En ze wie er nog al jaar oren jeugdleden steeds maar, die het bekend spelen. En in dat kamp ging natuurlijk van alles mis, want ja, dat zei de titel Crisiskamp al. Ja. En dat was echt heel leuk. En wie is wat klucht, Joukje? Echt een humoristisch stik? Ja, dat zeker. Ik bijvoorbeeld serieuze onderwerpen, misschien pesten, vermissing, eerste seizoen, drank en dat soort dingen, maar wel op een komische manier. En iedereen die het speelt, die hier steeds maar een soort type, dat het wel heel de humor om over te brengen, dat het voor jong en oud wel leuk weer met te zien. Nou ja, daar zei het te maken, dat is Jelske de Wal. Nou, dat zal maar dus alle Elske de Wallen te maken zijn hoorn hebben. Ja. Hoe leeft hij in zijn rol? Eigenlijk hier in het stuk hier eigenlijk helemaal niet mij Elske de Wal te maken, behalve mijn naam dan. Ja. In het stuk kwamen ze eigenlijk net voor, behalve dan dat ze alleen maar op tournee wie en dat ik daar op mij mocht en dat ik helemaal net mee is. En later bleek ik nog dat mijn huid voor wie, samen, zonder iets te zeggen. Nou, ik miste hem toch wel. Maar ja, die klootzak, die wie toch samen voortgang. Ja. Dus daar wie ik toch wel een beetje leuk op. Nou, en dat geheim dat kwam tijdens het stuk kwam het allemaal naar boeten. Ja, en nu is de Gwen Kramer. Ja. Vertel. Nou, Gwen Kramer is dan de dochter van Sven Kramer. Dat Maaike zei, die ouders haar op zich net heel vol met stukken weer staan. En toen ben zijn eigen type, maar Gwen, ja, die wie elke uur onderuit komen. Die woont niks meid van. Die zei maar, ja, ik ben ziek, ik ben snotterig, ik word allergisch vaar, die woont niks. Steeds maar om er maar onderuit te komen. Ja. Hey, Maaike, wat maakt het nou zo bijzonder als je toneelspelen kiest? Wat is dat wat hij daar zijn oorloopt? Ik vind het gewoon leuk om oor te kunnen wezen. En zonder dat iemand die dan uitlaakt of iets van, nou, dat is raar, gek, want oren die door dat ook. Ja. En dat maakt het gewoon zo mooi. En toen kerst gewoon mij een oor over toneelspel in praten, omdat die oren die passen mij die dieren. En dat vind ik zo leuk. Ja, oren en Joukje, met hoeveel ben je in totaal? We
We hebben nu mij zo'n 20 jongeren. Zo'n 20 blikje. Dat is volle meer dan ik verwachtte hier. En hoe is de verdeling, jongens, famkes? Dat is wel aardig, wel aardig 50-50. Ja. Ja. Ben mensen heel enthousiast om bij een theatergroep te komen? We kregen wel genoeg reacties. Ja, we gingen dit hier hebben we een paar oproepen plaats, maar we gingen een groot stuk met meer rollen. Dus we zijn van oproep op Facebook en we hebben wel aardige reacties daarop gekregen. Ja. Dus ze zijn er met al jou. Je hebt toch alles zelf, hè? Ja, klopt. Dus dat betekent ook kleding en regie. Is dat net een hele prutte werk? Ja, het is een heel prutte werk, maar de meesten die mij door die vinden het vaak ook zelf leuk, omdat je zo hoeveel plezier wie er in gaat. Ja. Dan hebben we mensen die helpen mij kleding voor mij te zien, meesten die we op trommelen, die vinden het gewoon echt leuk om u ermee te helpen. Ja. God inderdaad een prutte werk in zit, maar omdat we het al je zo leuk vinden, is het wel zeker de moeite waard. En nog steeds is het al maken een nice stick dit hier. Wat voor stick is dat? Wie speel je dit hier in de hand, de primeur mij? Wie speel je dit hier kottekweer? Oeh. En ik kan er net vertellen waar het stuk helemaal hoe gaat, maar het had iets te meidje mijn beste, die van alles mijn meidje. En wat die precies mijn meidje, maakt natuurlijk mijn commerciën. Ja, want wanneer is die oudje? Het is het laatste weekend van mei en het eerste weekend van begin juni. En hoe mag je dat vaststellen? Wordt het stick is wetter op Bianca's kreun? Ja, klopt. En ontwikkelt zich het spelen erbij? Of zit er nou een vast stick en daar met de waan? Het stuk is ontstaan naar improvisatiemiddag met de jeugd. En daarop had Bianca het stuk schreeuwen. Nou, en dan gaan we lezen. En dan gaat ze van tevoren zit ze dan al een beetje van, waar past op welke rol. Ja. Nou, en dan gaan we met lezen met de hele ploeg. En dat het past, dan gaan we gewoon spelen. En dan werd het stuk vertaald. En want we speelden ook nog in het Fries. Hey, ja. Ja, en zo gaan wij ontstaat het hele stuk. En, ja. Dus nou een heel soort oefening, Joukje. Dat zeker, maar het is ook wel, het is heel leuk en iedereen had er onderling een grote plezier in. En ja, dat was ik wel dan de moeite insteken, omdat dat zo leuk vindt. Nou, ik vind het prachtig om te zien hoe enthousiast je bent en ik hoop dat je er een hele prutte plezier in hebt met mij, samen met je alle oorgenootjes. 20 december kom je bij Jong, hè? Ja, dat klopt. Ja. Nou, dat zal op de radio wezen, daar zullen we je mijn prachtige gezicht net bij zien. Ik dank je hem heel hartelijk voor je aanwezigheid hier. Ik wens je hem heel veel succes met Jeugdtheatergroep Maskerade. En super dank ervoor. Dank je wel. Je mij bedankt. Dit was de laatste weekend nieuwsshow van dit jaar. Fijn dat jullie al het zien gezien hebben. En taken meer, we de vaste zeker weer. Fijne feestdagen!